leucht und das kostet auf jeden Fall schon was, das ist vielleicht. Ja. Uren te wachten. Ja, Sinterklaas. Ja. Meneer. En werkzaam bij Duitse Deeldeelschool, deze Duitsschool. Volledig met hier gezeten met Duitse bedrijf. Ook al eens werkzaam met duikbedrijf. En mijn Stef ook. Onderricht onder water was. En Stef is dit opgeslagen van buiten MCM. En is nu werkzaam met hetzelfde stel. We gaan een stukje vertellen over de onderwaterlassen. Onder andere wat we doen bij de marine. Ik blijf een stukje historie vertellen. Heel snel vertellen, maar een klein beetje uitgebreid. Dus door zal ik ook wel even laten zien hoe ik kleed even. En die gaat het water en die vertel ik dan ook even wat. Daar hij het water zit, is gewoon zijn uitrusting vertellen. Bij de marine hebben we onderwaterlassers. Hoeveel? Nou, vroeger hadden we er heel veel. Kregen minder geld, kon eigenlijk alles. En mensen opleiden en daarna weer zoals op de boot zetten. En een paar jaar niet meer naar omkijken. En daarna kwamen we met de lashelm. Waarom is dat? Omdat we verschrikkelijk laag eigenlijk ook niet te verbinden met het water. Dus dit is een droogpak. Daarbij een grote harnas. En een grote fles op de achterkant. Die noemen we play-out. Maar dan is dat eigenlijk, nou, de duiken op de voet als je eruit. Dan is het oppervlakte. Die is een bulkwaar. Dat is een slang. Waar een brug heen komt. Dat is een duiktoneel. Daar is het aangesloten. Die lucht wordt gereduceerd via een slang. De slang wordt wel gespecialiseerd. Ik dacht dat je net wat je wilt. Wij hebben hier een korte slang. Daar krijg je de tijd in de lucht door. Stel voor dat het onder water ooit dat zou gebeuren. En dan gebeurt het wel. Dat is gewoon bewijs. Dat is een soort jaar. Sowieso heel veel Snel. Goed, ik maak even het verhaal even een beetje af. Hij gaat zo meteen even wat lassen. Ik loop zo met jullie beneden mee. Dan kunnen we even kijken, leg ik wat uit. Maar bij de marine heb ik gezegd, hebben we een aantal onderwaterlassers. En wat doen wij voor werk onder andere? Nou, wij doen reparatie aan schepen, eigen schepen. Bij wijze van spreken kippen die niet gescheurd zijn, dus eigenlijk maar een hele kleine reparatie. Het schip zou helemaal droog moeten, het dok in. Ja, en als je die bedragen hoort van het dokken, dat is heel erg duur. Ik praat zo in de gulden tijd 15.000 euro erin. De gulden, 30.000 gulden per dag. In de gulden tijd, dat is gewoon in euro's, maar het zou dezelfde bedragen gebleven zijn. Maar dat is heel erg duur. En dan kun je beter zeggen van nou oké, we zetten er wat lasters op. We pakken een Zuid-werkschip, leggen we naast het platform en we gaan werken. En hoe reparatie van eigen schepen. Maar we kunnen ook ingezet worden voor wrakduiken. Mensen zoeken in wrakken. We kunnen gaten branden in schepen. We kunnen ingezet worden bij containers die in het water gevallen zijn, over wat lassen, in containers genijzen. Redelijk breed inzetbaar. Komt het veel voor bij de marine dat we reparaties hebben, maar dat is een beetje bevlagen. Soms hebben we 3.000, 4.000 opdrachten per jaar of groter. Soms hebben we 2 jaar helemaal niks. Dat is een beetje afhankelijk van wat het is. Nu met de bezuinigingen zijn we dan weer opdrachten. Dan een boot in het dok om zijn zinkanodes te verwisselen. Dan staan we eens goed krabben van hé, we kunnen misschien wat meer onder water komen. Zo zie je wel dat er wat meer werk in komt. We hebben ook geschreven dat als je gaat last hebt, dit is ongeveer 12 jaar verf op, met grijs. Hoe er geen elektroden te zetten. Dus we moeten een fijn materiaal hebben. We hebben laatst een grote lasklus gehad van zinkanodes in de boeschoptuin. Dat is een grote betekenis gedaan. Dus een hele rooster uit het gevallen. Dus we moeten eerst een voorbereid werk gedaan worden. We hebben een sluitrollen. We hebben een voorsluitschuim.